dag holen. Als vandaag zomer is een schöne dag. We waren eerst een note klamme koud. Ik let op dat we een beetje warm blijven. We gaan hier nu zo fijn warm. En voor dit wil ik maar wat merken, vielleicht is dat vervelend met een eten wat verandert. Besonders voor de zon wordt vielleicht niet veel in de stad worden. Ik weet mal, als ik in Mexico in de 70 jaren, als ik afwassen deed, daar werden maar een paar lied van Canada, die de klops geven, de juiste leert eten merken en zo wieder. En tegelijkertijd weer dat niet mogelijk jongens eten merken. Ik würde einfach sagen, einer schämt sich damit, wenn wir erwarten, dass er jongens eten merken in thuis. Maar dat is nu anders. Maar dan hebben we deze tante van Canada. Die had hier uitgeleerd aan Canada eten te merken, verschiedenste eten en gezonde eten. En een dag hadden die door eten gemerkt en die hadden wat ze namen sweet and sour, zout en zuur. En voor die wel we merken, en dan dacht ik nog zo, die vrouw die slipt het hier vielleicht boven, vielleicht een beetje. We hadden nog niet gehoord van zout en zuur, sweet and sour. En immerhan, nu hier nog mal eens wieder geschmeckt haben, geproefd haben, wie gleichen dat Säuer, die Chinesen, Chinese restaurants, die brachten hier dort veel. En dort seid der zure Sauce, dat salsa dat jij eigens wil brachten, zum heiner vlechten aandokken, ander heiner Fleisch aandokken, verschiedenste Fleisch aandokken. Maar van daar wat we merken wel als kleine klopsbolletjes, meatballs. En rührworst, bitterjes rührworst. En die willen we dan in zo'n zoutzuurde saus een beetje brood naar bakken. En dan gaan we die herbroken zum even eten oder rijst oder wormen. So, ik wil je dat wijzen en merken, maar dat niet wat er hingen eruit gaan, dan wil je dat vielleicht te zijn spielen. Oké, hier hebben we alles voor ons fehlt. Hier hebben we bruine suiker, een koffel, 1 cup of brown sugar. And why don't you have a chai witten sugar ook brown? If you don't have brown sugar, you can use white sugar. Here have one cup of water, 1 cup of water. Here have a whole cup of ketchup, half a cup ketchup. Here have a apple erik, apple cider vinegar, and whole cup. Why don't you have a chai witten erik broken? Half a cup apple cider vinegar or white vinegar. Here have a soya sauce, salsa de soya. 2,5 eetlepel, 2,5 tablespoons of soya sauce. Hier hebben we versterkingsmeel, 2 eetlepel. Cornstarch, 2 tablespoons. Nu waren we top en dan staat erin. Oké, dan waren we dat nu alle top en dat suiker en dat water en dat erik en soya sauce. Alles top je schijt daar en dan staat het voor. Oké, hier hebben we een half kilo gemolden rindvlees, half a kilo ground beef. En hier hebben we een halve koffel fijn gesippeld, half a cup finely diced onions. Hier hebben we een koffel kruimels, 1 cup of breadcrumbs, broodkruimels, een koppel. En dan zout en peper daarover zoveel als we blijven. Salt and pepper to taste. En hier soll noch ein Ei machen, aber wir haben hier von dir nicht Eier. So nu wordt het plus kraks een stuk hier. En dan will we bolletjes maken. It also needs an egg, but we don't have any eggs right now, so we're gonna mix it well and make our meatballs. Je kan je dan kraks groot maken, die bolletjes als je wil. Toen ik dat ja een beetje liep plat maken, dus dat kan je dan bij zitten broden en dan kan je nog weer op de zijlijn. Zum Broden, dat braucht ihr nicht. Meeste tijd maken ze de smaak rond. Pan hebben nu zeer fijn heet, 350 graden. Nu worden die alle smakbruin broden. En wanneer je een daksel hand over een daksel op, dan blijft de hette alle bernen aan broden een beetje beter. Dat ruikt ene wel zeer schoon. Oké, ik geloof deze zijn goed. Oké, pan hebben smakerij gemerkt. Hebben nu wat de smaak heet. Nu wordt de rührworst houden en enkeltjes gesneden van even zo lang, waar de alle smaak goed broden. Dan schaf je alle van der maar zo kraakt, wordt het aksel hier op en check hem al dat en je houdt het al goed. En dan zijn we dat erg, wordt het alles zo halfweg goed broden en dan hier kan je alle top smeten, dat saus en alles en dan wel we ook zien.
Viele kennen das vielleicht nicht, aber ich habe geprobt das. Ich habe einen Freund, dass die seine Freunde noch leben, die haben uns Pummel eingeladen für so einen Start mit Süd- Seite Rührwurst und dann mit Ries dazu. Schmeckt sehr schön. Kijk mal, hier haben wir noch ein paar Peperschoten. Wat ze nennen bell peppers, chili marrone, noch ein jalapeno. Da haben wir noch wat Pilzchen, mushrooms. Die hebben we ook nog gebruikt aan ons onkas voor het zoute zure vleesballs en rührwurst. Oké, dan willen we afhangen aan het zoute zure maaltijd maken. Het eerste wat we afhangen, we hebben hier nog wat suppelen. We worden een klein beetje nulbroden, verbroden. En dan worden we dat even hier nog, voor een paar minuten of zo, en dan worden we dat vlees te maken, dat saus. Kijk maar. Nu gaan die aan bruin te worden. Dan doen we de pilsen en de peperschoten maken. We worden een stukje 3 minuten of zo durchbroden en dan staat eruit en dat even allemaal. Woehoe! Dit gaat nog een beetje schuin. Check die mal dort. En we worden nog een klein beetje zout en peper maken. Niet te zeer veel, bloß een klein beetje. Oké. Nu hebben we hier een paar minuten gebrood. Het drank vangt dan week te worden. En nu worden we hier ophangen een beetje saus maken te juiten. Wordt niet te veel. En wanneer het wordt van te kerken, dan wordt het saus zeer fijn dik worden. En wanneer het is kerken, dan de worst en de klopsbolletjes te nemen. Daar, nu hebben we de worst en de klopsbolletjes te bij. Check hem al dat. Kijk hem al. Nu vangt het aan zo fijn dik te worden. Nu vangt het aan te kerken. Oeh, ja, en weet je wat? Dat gaan we ons ook afvriezen. Want dat zijn dingen nemen, dan vriezen we ons dat aan. Gaan we het eerst tijd opdeven, opwarmen, rieskerken, met een eetzakken, whatever. Hebben we een maaltijd. Kijk hem al. Oh ja, nu wordt het hier een stuk 3 minuten of 5 minuten simmeren laten. Beetje zacht buddelen. Dan is dat eruit. Nu beharst hem al dat, waar het zo fijn buddelen dat. Kijk hem al hoe fijn dik deze saus nu is. Oh ja. Ja. Dat zit een beetje aan de saus, maar weet je, wanneer je ries aan je kerk, dat je even schaam, dan is dat niet te veel. Woehoe! Ik moet zeggen, dat is right. Heb je nu vanaf 5 minuten naar zo gebuddeld. Oké, dit is mijn maaltijd nu van jou. Ik ga niet tijd om die voor jullie van die eten. We hebben buiten een grote sneeuwstorm en ik wil zijn dat ik naar huis kom. Maar ja, dit is wat het zit. We hebben de smaak het naast gemaakt met ries. De worst en de vleesbolletjes, de smaak even. Nu willen we eten. Ik hoop je merkt dat ook en je gleich dat. Zo, nu kan je zijn. Nu hangt de storm aan. Dat is niet bloos, zij schijn hier bij Strakland.